Genietje van een boek of informatie tajo nemen, dat is voor mensen die het blien of minchent binnen. Of mensen met orenproblemen, met lezen worden lastig. En gelukkig binnen er dan organisaties die daarbij helpen. En een van die organisaties is de Christelijke Bibliotheek voor Blinden en Slechtzienden, de CBB. In de studio is de Frieske consulent van de CBB, Pieter Kooistra. Goedemiddag. Goedemiddag. Als ik het goed jongen had, dan bestaat de CBB al 113 jaar. En is het intussen ik volle meer als een bibliotheek. Wat doet de CBB al een keer? Nou, CBB die is ontstingend in Amsterdam. En dan wie een dominee die hier catechisan, die wie een blin. Daar wie geen materiaal voor. Dat hebben ze dus ontwikkelen. En in een van de jaren dat staat er gewoon groter worden. En de CBB is nou net meer een bibliotheek. Maar volle meer een productiemaatschappij. Wij hebben onder meer in Snits een studio met boeken inlezen worden. Nou, vorig jaar ben er zo'n 150 boeken erin lezen. En die worden dan onderbracht in de bibliotheek passend lezen. Daar ben inmiddels een 100.000 titels. Dat is het ene pad ervan. Maar wij maken een kleuterbibel, die je dus vele kennen, met een zogenaamde sampen bij is. En die leest de tekst op. En het zit er in groot letter. Dus een blinde mem, die kan maar een cent bijen, kan die toch de bibel lezen. Nou, het eerste wat we dus ontwikkeld hebben, dat is een hele eenvoudige audiospeler. De kennis die weten wel wat een DC-speler is. Het is een vrij ingewikkeld apparaat. Daar kan je dus een boek op jaren, terug een cd erin te spelen. En dit apparaat, dan bestel je bij passend lezen een boek. Zet je gewoon op een boekenplank. Wij krijgen een seintje, nou dat en dat boek is besteld. Wij maken daar een kaartje van, met een barcode erop. We tasten het. En de lezer die zet het, of de jijder, die zet het apparaat aan. Stuurt het kaartje erin. En dat apparaat maakt het via internet. Verbinding met de bibliotheek. En je kan luisteren. Je kan hem op pauze zetten, voor en achteruit. Een geweldig ding. Ja, dus eigenlijk een heel prettig verschillende dingen die je opbroeken. En die je hem dus ik maatje zelfs. Maar braaien, maar ook audio, van alles en nog wat. Wordt maken terug dus je productiebedrijf. Ja. En ja, wat voor doelgroepen werk je hem dan al een keer voor? Nou, een doelgroep is natuurlijk, wat de naam ik al zei, mensen die blind zijn of mensen joggen. Maar de mensen met een cognitieve beperking, en denk dan dus aan Parkinson, MS, dat je net een boek meer goed vers horen kennen. Dat wordt helaas stadig gewoon groter. En nou ben er in Nederland zo'n 350.000 blinden en die mensen kennen. Mensen kennen dus de definitie van dat je maar zicht hebben van 4%. Nou denk je dat er zien, zou je net zo volle meer. Nou je dat naar Friesland omrekenen, dan zal je hier tussen de 15 en 20.000 mensen gaan wezen. En die weten dus daar gewoon toch volle meer te vinden. Ik vooral naar de introductie van die nieuwe audiospeler, dat die eenvoudige ding. En dat is een soort vraag naar. Ja, want je zegt wel, ik werk je dan zelf wel eens als vrijwilliger voor het inlezen van de louter kranten. Dat doen we dan voor een gearwerkingspartner van jou, van Dedicom. En dat is juist eigenlijk dat, het aantal abonnees groeit net, omdat er een heel soort mogelijkheden binnen om het nijstaaien te nemen. Maar dat is bij hem dus net het geval. Er komen heel iets meer mensen bij hem. Ja, en wat ik dus op zei, dus dat nieuwe apparaat, dat loopt dus op zich mensen. Ja. Want je hebt, de categorie is een vrij soort oudere mensen. En dan is deze speler toch een vrij ingewikkeld ding. En dit is vrij simpel. En hij wordt dus terug, als ze dat willen, installeert. En je hebt dat helemaal het apparaat. Ontsluiten dus op internet.
En als dit niet een keer aansluitend is, nou, dan zet je hem on uit en klaar. En het gaat net alleen om boeken, hè, die je dan op die manier taaien nemen kunnen. Er zijn ook oren soorten informatie die het mensen via de CBB krijgen kunnen. Nou, je zijn dus zelf, je lezen dus in de zelfde kranten. Dat is dus 1 keer in de week. Is dat dus ik zijn kaartje voor te krijgen. En dan krijg je een keervatting van de belangrijkste artikelen die er die week geweest binnen. En we werken er nou aan. Ik dus dus met de kranten. Dat je dus ik gewoon de duistere kranten ik jaren kennen. Dan krijg je daar een code voor. En dan stap je die erin. En ik hoop dat ik hem ingekleerd is. Want dat is zeker vrij soort vraag naar. Ja. En is het zo, hè? Want als mensen nou nog dreig vinden om zo'n apparaat te betjenen, kun je hem daar dan echt bij helpen? Ja. Ik zei al, wij kunnen hem installeren. En dan is het heel simpel om een uur te zetten. Het kaartje erin. En de pauzeknop. En verder is het net, dus praktisch iedereen kent dat wel. Een ervaring bij een buurvrouw. Een paar maanden alleen. Dik 90 hier, hartstikke. Nou, die is er hartstikke blij mee. En ik nog een neveneffect is, wat we net verwachten hier, is dat zei van, ik zit de hele dag thuis. Alleenig. Ik zie zo nooit een meisje. Ik zet het apparaat om. En ik heb het idee dat er niet een bij me is. Want je bent zelf inlezeres. En daar hebben wij 200 vrijwilligers voor. Maar die worden er dus ik op test. Als zij mijn spanning een boek van lezen kunnen. Een krantartikel hebben we dat vrij vlak wijzen. Maar een boek. En dan denk ik dan wel eens aan de haatmeester van een legere squallen van vroeger. Laatste uren van de week. Hij vertelde. Dat vind ik geweldig. Nou, staan inlezers met je ik hebben. En dat weer de reactie van die buurvrouw. Het is gek dat er hier bij me zit. Nou, dat hebben we dus net dacht. Maar dat is dus gewoon mijn naam, vooral dit soort mensen. Ja, een mooie effect erbij. Ja. En als mensen nou dit jaren en ze denken van, nou, ik wil wel graag misschien ik wil zo'n apparaat hebben, of misschien helemaal orenmeesken die zeggen, nou, lijkt het me ik wel mooi om als vrijwilliger wat in te lezen. Kies dan gewoon op de website www.cbb.nl scan of met het oors, met op een oren manier contact. Nee, ik denk dat dat het simpelste is. Er is een telefoonnummer, staat er ook bij, e-mailadres. En voor ze het dichterbij hebben, nou dan bellen ze mij. Maar dat gaat dan via dus het kantoor in Ermelo. Want dan zeggen ze, nou we hebben die man op radio gehad. Ik wil graag dat hij bij ons langskomt om daar meer over te vertellen. Nou dan zwaar ik het Ermelo wel dat ik een telefoontje krijg. En dan ging ik graag naar die mensen daar. Want ik ben altijd hartstikke blij. Waar je dus in geholpen hebben bij mij zo'n ding. En wat is de wereld waar het dichterbij is. Maar de CBB, die heeft zelf dus ik nog een Lietse bibliotheek. En daar ben hoofdzaak christelijke boeken, tijdschriften, de Bijbel, diverse vormen daarvan, het NBG, maar ik de Statenvertaling, kan je dus ik krijgen. En dan blijft er Zoeklicht, Elisabeth Bode, ken ik. En met de mensen die dus graag wat jaren willen. Want dat is er net. Nou, tegen nou gewoon vraag voor is. Nou, dan zetten we dat op de lijst en dan spreken we dat op zich in. Ja, dus meestal ken ik nog fysiekjes in wat onbelangrijk. Ja. Nou, heel mooi wat je hem al je doet, denk ik. En ik denk dat de mensen nou wel een beeld krijgen van wat al je mogelijk is. Ik wil je bedanken, Pieter Korsta, voor je taaljochting over de Christelijke Bibliotheek voor blinden en slechtzienden. Wil je nog meer daarover weten, dan kun je dus zien op www.cbb.nl. Dank u wel, Pieter Korsta.